hier op het Rijtwarverskwal en wij doen dit in mei aan Edukans. Dat is een schoonmaatjeproject en daar hebben we schoondozen voor en die hebben we vuld. Hoi! Wil mij komen naar boven gaan? Kijk eens naar mij. Dit is een van de 170 dozen. Dit we joort voortbrengen zullen naar Heerenveen. En dan aanstaan is de bedoeling dat de band al hier van daar met de dozen staan, helemaal zacht naar beneden. Het Skwalplein door en dan alle groepen meedogen. En dan we de dozen zat terughouden en het za in de auto dan. Nou, Oreland, die ene band, die krijgen dan al je spul. Wat heeft er in de doos, Dien? Knuffels, En wat nog meer? pen, tappasta. Wat kunnen die benen mee doen? Maar die spul? Mijn schippenkisten, hammersken en mijn knuffelskisten sliepen. Wat vind je van deze actie? Ja, goed, dan zien wij wat oren bij net gaan. Rietsu, rent het? Het rent poer bij, wat ben er haast? Ook nog even. Passen ze alle keer in de auto? Ja, makkelijk. Wie nog wel meer herkennen? De naam van de band al hier op een vlaggen zetten, op een Friese vlaggen. En dan krijgen we dus aan die Friese vlaggen op die laatste dozen. En dat maakt dan een symbolische groet van ons uit Friesland aan de bandjes in de vier landen.